op bezoek bij EM Kwadraat in Ulft. De nieuwe voorstelling van Jos Spijkers en Laborijn. En de klantenmap is klaar. Dit is het Laborijnjournaal van september 2016. EM Kwadraat is een bedrijf in Ulft dat zich richt op het monteren van elektronische componenten. Bij dit bedrijf zijn medewerkers van Laborijn gedetacheerd. Ik ben bezig met het assembleren van een afstandsbediening die straks gebruikt wordt voor luchtvering. De chauffeur kan met deze afstandsbediening de vering instellen vanuit de cabine naar behoeve. De samenwerking tussen EM Kwadraat en Laborijn is een aantal jaren geleden ontstaan doordat ik met ons andere bedrijf LWA Boeks klant was van Laborijn. En de afdeling waar ik werk uitbesteedde, dat zou ophouden te bestaan. En in wat gesprekken is een programmaatje opgezet hoe we dat konden verzelfstandigen. En zo is EM Kwadraat ontstaan. En sinds 2011 werken we perfect samen. Een hele diversiteit aan werkzaamheden die het werk erg afwisselend maken. De samenwerking is eigenlijk een het zoeken van werk voor de mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt. En de goede man, vrouw op de goede plek zetten. En dat doen we met jobcoaches van Laborijn. En die kennen precies eigenlijk wat we willen. We zoeken ook de werkzaamheden erbij. En dat levert eigenlijk een perfecte match op. En naar ieders tevredenheid. De toekomst zal zo blijven, denk ik, zoals het nu is. Je bent natuurlijk wel afhankelijk van wetgeving. Nu speelt de participatiewet. Daar komen wat veranderingen in. We werken hoofdzakelijk nu nog met SW-medewerkers en een aantal begeleid werken medewerkers. Maar we hopen dat we het op dezelfde voet zo door kunnen zetten. Na het succes van de theatervoorstellingen Spek en Bonen en Aan de Bak gaat Jos Spijker samen met Laborijn weer een nieuwe voorstelling maken. Nou, aan de ene kant ben ik natuurlijk door het succes van de twee anderen heb ik gezien dat theater maken een heel mooi middel is om iets over mensen te vertellen. Zeker mensen die door een arbeidsbeperking of door andere situaties op die arbeidsmarkt een beetje in het gedrang zijn gekomen of niet zo makkelijk een plek hebben. Dat er hele vrolijke, indringende voor zijn gemaakt. En ja, juist in al die veranderingsprocessen die ook dit bedrijfje doormaakt, vond ik het mooi om nog een vervolg te maken. Nou, de inhoud van de voorstelling gaat wel groeien vanuit de mensen zelf. Zij zijn ook het materiaal. Ik wil het wel heel erg hebben over talent. Niet over talentvolle mensen, maar wel wat mensen in zichzelf ervaren als, daar kan ik goed. Of daar had ik misschien als kind al wel succes in, daar wil ik nog iets mee. Met theater maken boor je misschien wel weer een iets ander talent aan dan op de werkvloer. Maar daar gaat het ook wel over. Van hoe worden mensen gezien en wie ze zijn en wat ze kunnen. Maar in de voorstelling kun je daar veel meer mee. De repetitie startte binnenkort en de voorstelling speelt vanaf eind 2016. Nou, iedereen die zin heeft om mee te doen kan zich opgeven bij Agnes Brinken. Nou, vanuit dat gesprek zien we wel hoe dat moet. Ook blijkt bij de repetities het wel of je niet zozeer past, maar of je op je plek bent. Maar het wordt heel erg gemaakt met de mensen samen. Dus nou ja, daar kunnen we alle kanten mee op. Dus we zijn op zoek naar mensen die zeg maar, vroeger bij de werkvoorzieningschap zaten. Maar ook nu mensen met een uitkering. Mensen die op een of andere manier weer in het arbeidsproces willen meedoen. Krijgen een kans eigenlijk om zich op te geven. De klantenmap voor mensen met een uitkering is klaar en zal binnenkort verstuurd worden naar ruim 2000 klanten. De klantenmap is een map die wij hebben ontworpen voor onze klanten die in een uitkering terechtkomen. En zij kunnen daar informatie in vinden over wat hun rechten en hun plichten zijn. Hoe ze een klacht kunnen indienen, hoe ze bezwaar kunnen indienen. Maar ook wat de weg naar een baan is, hoe ze dat zelf kunnen doen, hoe ze kunnen solliciteren, waar ze vacatures kunnen vinden. En voor de klanten die ook nog meer ondersteuning nodig hebben in het sociaal domein, zitten er ook allerlei adressen en verwijzingen in naar de partners in het sociaal domein voor alle drie de gemeentes die wij bedienen. Voor Doetinchem, Oude IJsselstreek en Aalten. Voor het maken van de map heeft Antoinette hulp gehad van Hilly, Corrie en Janas. Om ze te bedanken krijgen ze een lunch aangeboden van Laborijn. De map was dus eigenlijk al wel gemaakt en we hebben hem eerst thuis gekregen om te kijken van zijn er op- of aanmerkingen. Wij kijken dan vooral van is het begrijpelijk Nederlands, staan er niet te veel moeilijke woorden in,
Zijn de onderwerpen goed van elkaar gescheiden? Niet dat het met elkaar door elkaar loopt en dat je het dan nog niet begrijpt. Nou, ik las dus een stukje zin en denk, oh, wat ga ik hiermee doen, hè? En toen had ik zoiets van, dat kan toch niet? Zoiets kun je toch de mensen niet sturen? Omdat wij het heel erg van belang vinden dat mensen die er ervaring mee hebben, meekijken met ons hoe het overkomt. En ja, dat zie je ook bij de dames, dat ze eigenlijk vanuit hun eigen ervaring correcties bij ons hebben aangebracht van, ja, als je het nu op die en die manier doet, dan wordt het duidelijker, vriendelijker en beter begrijpelijk. Ja, ik vind de map heel erg mooi geworden. Ik vind hem heel erg duidelijk qua opstelling. Ik vind ook dat het taalgebruik duidelijk is aangepast. Dat is echt opvallend. En ik zou eigenlijk een volgende slag nog willen maken met wat beeldend materiaal. Ook voor statushouders en mensen die de taal nog niet zo machtig zijn. Op zaterdag 24 september organiseert ontspanningsvereniging Laborijn een najaarsparty. Het feest is in het bedrijfsrestaurant in het hoofdgebouw van Laborijn en begint om 19:30. Je mag 1 introducee meenemen en vergeet je lidmaatschapspasje niet. Op dinsdag 4 oktober kun je lunchen met Betty en Anton in de Piet Zomerszaal. Deze lunch is bedoeld voor alle medewerkers van Laborijn. Onder het genot van een heerlijke lunch kun je de vragen die je hebt of onderwerpen die je bezighouden bespreken met de directie. Lijkt het je leuk om hieraan deel te nemen? Dan kun jij je voor 30 september aanmelden bij de receptie van Laborijn. Telefoonnummer 0314 37 2500 of e-mail naar info@laborijn.nl. Op dinsdag 6 september vond er in Aalten een informatiebijeenkomst plaats voor de WSW-medewerkers uit de gemeente Aalten. Tijdens deze bijeenkomst werd de overname van het arbeidscontract door Laborijn per 1 januari 2017 en het werken bij Laborijn toegelicht. Betty Talstra informeerde de aanwezigen over het werken bij Laborijn en heette hen alvast van harte welkom bij onze organisatie. We willen allemaal fit en gezond zijn. En ook blijven natuurlijk. Maar weet jij wat je zelf kunt doen om zo fit mogelijk te blijven? Of wil je hier meer over weten? Laborijn heeft een plan gemaakt om hier meer aandacht aan te besteden. Het Vitaliteitsplan. Het plan is bedoeld voor alle SW-medewerkers. Je krijgt de kans om mee te doen aan een persoonlijk vitaliteitsonderzoek. Hier krijg je binnenkort een uitnodiging voor. Dit was het Laborijnjournaal. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer!